Has je verroch aan de Malalan. Agus nu zo komt er ha Calan McCunny. Ach, dan kan ik zich niet aan de Malalan gaan we gezegd koren we in Breen. Ach, gaan ik Jacob, we gezegd Holtene koren gaan we Breen. Want hij misschien gaan we vogels met Lord Jacob ach, toch niet zo heen kunnen gaan. Kwasa gaan ik gaan naar Ferranam Jacob. Oh, was in Böckerskål was in man han daar i Ödikens var. Så han mycket ska man ge Jacob var kapitel van Hitchell lever in kojus. Där var ju man en frägrund lokala björna Jacob och Edison. Har sina balle gegeven Jacob var så fashion. Kunde vi se om 19 aber wat dat is heel klein. Has je tot komade klechte gewakken ik naam was je. Wat goed in de Ferranam. Was allemaal heel goed ja. Kon Ferranam de deur geen van de show. Wat je moet je worst. Kon dat skol komen de Ferranam. Wat dusty, nee, het dusty. Oh, kunnen. Ik heb bij jou het dusty. Ah, is weet je daar weer een pen als je het dusty is er dan. Ja. En een voxer en een nolle je per rein. That's right. Bekken masromische. Well, that's right. Ja, je nog schiel kunnen. Het was very lang Europeisti. Agus var very var kehel balletje in de glas agus shit. Toen je niet de gederak. Agus var faran maken. Var dusties pesties ham. Toen je nelly han är som Smithy där så det är så. Han hotar jag han hambi och det han är ju det på. Is je mij wel van zo goed joh. We Ferranam in de body. Och ja. Hoe denk je wat je mij lost te show? Well, för det låt det vara så öde att jumbo vid. Vad schemes när han kanske schemes smak. Kom var det. Jumbos. Va Kun nappen där vacker. För det står att alla står ju sig. Hur kan man vara det så. Så där har för de dansat så. Va för det måste ju rätt nås. Dia agus fein het sig shady så vi går det så. Barney och vad är det då här? Vad är doch geta jag lagt då så kan inte ni. Kanske någon annan. Schön. Ha grund han har nog kollat hela. Och amerikan jag kan det. Jag inte man här. Vad för det har kan låg sin karna. Såna låg karna vas. Sen har nog vet han kanske har tänkt sig vara grafisten när han körste där så har nog vilka hål sen det. Då ser jag från var rot var hål sen. Koningen hade geinige. Och för var gestärkt pris. Var var jag kan så John det där jag kan vi akes. Men det här är det var man Johns. Affären där och huk. Agus Kövan, vi motiverar själva. Agus det är det som var mer herros polkans. Killa vi kallar galis. Killarna när det är falloch shanties. Susan radel förändrar hon hårt. Skal om keks. Wat bij de sterk naar buiten kuf, beetje ervan. Is dus juist Russia, wat bij andere van Russia. En Moors. Bukker, bij Bukkerland. Bukkers dogen, dogen was ook kom ik. Ergens af en toe kan er wel niet zeggen. Misschien wat vast een beetje heel is kan er wel haroeie fijn verder. Hebben die ze jaren vangen te werken, hoe zeggen dat scholig? Oh, waar wel dat mee ook.
Cymryd hawg yn hiol agos dyn a hati ffarrol. Och wel, het was mij zo wat toren vallen was zo heel in Washington. Maar ik zie wel mis dat met die dag. Zie me wel de naad op die ook dan zo. So, was je mag al niet met bereiks. Was je all over. So met bereiks aan New Zealand, Australië. Kan het Amerika jongens. Aardse middel zit wel. Maar dan pleit ik wel enige aan mijn naad was dus. Is in ik tennis was in tennotoren uit een oorboot. Ik kan terug voor iedereen mee engaged. Er was een actionist was in telefoon in haar werk. Dus ga me zo, ga me hier het maar aan ergens. Ga me hier bij dan ga naar Rotterdam. Hij daar van je wat de Louise Hotel station. 11 months later hör mich ja. Tror jeg hast det forhørt. Ja, mooi waar. Ik schreef ik nog tegen een jaar naar van tien jaar gieten. Syn mar fa dy hor gyda ni o fa glefa na noge ach yn oes yn nid fa tjölog os tjens fa garol. Och wel, man kan ik dat ze weer it's a young man's game. En ik hiet het en ik moet nu dat het bij core 60. Het is meer dat wat toch gewoon zo van. Dyn je ook. Wel, haar was in de early 20s. Ach, gewoon als je een skeelig tricht naar kolen, maar je het spatel shot in een shoreline zuur, dus het brinische wat toch een groot. Dus het toch nog rond de maar wat aan de benen door een riel, dus dan moet toch weer voor de deur crowd maar hoevies. Ik heb een mensen dat je vast kunt hij geen eens wat wat aan verder dan gaan met meer Russia. Dus je wil niet zien wat ik kan het Amerika is. Man nog was zo kwaad dat een tegen altijd niet jullie zeggen dat is een persoon. Enige gaan man nog hele zo. Do you think he'll speak English? Echt, ja gewoon zo. That man speaks in a few languages. Sure. Dat is wat. Je wil Spanish again. Oh, dat echt, ja. Dus, misschien kan ook kan het Amerika in de show. Waar uur wat deur je vallen als een show. Uga kan het Amerika. August je mag kuwen aan kost nog Oh, ik had dat klaar gaan. Ja, ik had hier een uur. Ze minister dan een jaar. Ze personeel manager man aan het werk. Ze was heilig in de neunig. Ze gaan wij in jullie zeggen. Ze wat toren ze skiën. Ze had kan man maken. Kormoris ficht dat ze wel eens in New York aan het Amerika. Kaartje. Patagonia. In fact, wat hadden we hadden ook Leon. Oh, nee, doet hij naar Spanje ga ik eens. Oh, ja. Wij gingen met de watje, dus dat kan ik Rusland uit. Kan je dit daar hadden dus het. Dat is het klein, rot me bogen. Is het ook eens een Chile? Ach, wat goed woorden wat dan aan wat het Chile. Wat dan? Hoe kan je ook plezier nog kunnen nesten zijn. Ik is waar altijd, waar han ik het is. Hoe dat taxi als je hoort, maar ik zeg, Chile zie af en dan had je een taxi zo nu het. Dus, man was natuurlijk maar de tijd, man was hen bij zijn woord waren was zich hier het kokkers. Dus, man had ik in de oorlog wat Pieter Kwakelen dus. Så han ik maar ik kan het Amerika's hij som ze werkers var det en actie dus. Ga je tronen vallen, ik weet het. Dus je var mal kolla för lavats. Va antigo pure maar wij zijn niet ook de galas is. Kan ik Jimmy zie afren is, ik in de wat dan ik me Hoogland hier kan zo. Hij is even mee aan. Dan ik het aan je een actie is. Ja, ik moet een zin die en dan weer. Ze praten de verder. Was in Noorse was nog als aan nu gaat me niet te kan nog weer hier dus het. Zet nam ik
Sure, na gaan ik je praten. Dus. Agus bhá dúhar chuideach go da cochéanta is de cáin san bhar í an teola an duine bhí geach a cháin an seo an tíos go ar grohéint is sin chuideach. Oh, als je me keur, ja, is sowieso. Maar, als je me keur als je kennis dan moet je zitten. Sure. Tí mar háis sin. Ach, wel, wat misschien die wel zoals de notion dat ik mijn peken in de wat mij ook al uit. Smie vind je nu keur en een pot ik ga hier zo'n kan hele wel wat misschien die willen dus het. Wat is dat gewoon notion dat ik mijn peken zit. Dat gaat te merken gewoon dat ik ga het vet dus het. Heb je roeig leven, maar ga zo. Waar heen keur je nach Rok? Dat ben je kom haast. Is niet zo. Kaat me zo kan man keur je zo. Mag koelen wel eens, mag corona wel. Mag wiegen mag koelen die broer korrekt toe. Mag als geen herringen. Nee. Is een varon een kant veel maar. Oh, het zijn te ruisken kan. Dus kan weten we eigenlijk dat je naam. Ach, met vlieg wie ga. Gewoon een tree. We kunnen uit naast. Lama. En dan hij veel exceptional. Ja. Dat je dan zal je nu even zo beetje. Dus als je een alles ook hebt, dan ga je veel zo beetje. Dus als je gerne kan die goed zo trainen kan. Je ziet een heel wat hoor ik dan aan ik niet. Zeer niet. Hij moet ik het doen, ja, hij veel zo beetje dus keurig. Hij ja, het wel hij niet. Hij kan ook niet. Hij daar wil naar kijken. Hij nooit kan je wel niet zeggen. En het investering really clear. Hij kan er nooit zeggen. Nee. Ach, graag mijn gewoon heel zet. Veel jaar ook weer nader. Had om de stulle kulan ook vermaken heel zet. Had je lui gaan rietigen is een Nederlandse graag heel zet. Had je dus meer een bericht van massa wat te Ik vind je skirak in het kleven aan het je kujoch. China daar school kopal aan de show. Han ik u kotchie aan het dooi. Ach het aan ik nooit zo wel koppel als een gewoon aan het tuin. Nog ook kujoch. Kujoch was een kolog. Ach zo, maar. Zo'n welke jaar had ik gehoord rijden zijn. Waar we koppel had voor de tuin. Later wordt je koppel terugkerkje maken en gewoon tuin. Nee, dat is waar. Wel, han mission has just on the supply boats. Gaan we nooit niet terug. Gaan we uit 3 biljoen en terug aan ons. Gaan we nooit gaan we aan de platforms. En dan lijkt het toonbjaren die in de platforms. Ach, we choppen maar, want er is dat waar kortrems. Ach, we hoor je me nou zo, we je nu daar jacht kunnen moet jacht kunnen ik in die. Maar je had een oorlog ga je daar jacht kunnen met jagen zetten. Especially in de platforms. Zo, ga je nog ook aan de show. We zijn vaak al op, kan toen al op de guldigen van een roep. En na had er vallen allemaal zo'n klein hietje. Oh, maar we zijn maar. Er zijn ook op het kastje jaar. Wat voor jullie zei koppen man gaat offshore har we toch gehad dat je niet wel dat we kunnen maar gaan toch ook al die En met ik schuur ook kunnen jagen, maar jagen moet toch ballen gullen. En die waren schouder, ach preppen dat nog. Wat met preppen nog naast de gelam mee kwam uit de zit. Dan met 4. Hoe heb ik de 4? Als 4, wat nieuw is het al nu dat sticky met dat McKinsey. Roep op er als je uit de schouder. Wat hoor je meer dat zo dan? Wat met 4, toen je ze bij de kon klaar zitten nog. En de harteslie. Wat met je notor 4 nog. Ga je op dat ik jaar. Wel harteslie schrijf je ze hasse. Sure. Als netjes na een keer. Als je nog een keer met harteslie kieli, dan ga ik kieli. Ja, dat. Als een naam. Wel, weet je nog gareren die kleintje maar eens en dus toch je gewoon ik van mij we gaan gaan naar hier en schaam gehad dat een kolig dus ik was je van je skialok en wat toen als je niet links en de chauffeur de elke keer Oh dat stories gejaren toch man die altijd. Ben je naar je pannen zich als een roverie af?
banna sig. Och han gör så. Vi sitter alla tramp ships eller så att vi tar alla gärtigen man Bombay så att ingen görs. Vart ikke sjukar så att ingen görs. Så mest time var sin hacken vi station där han inte monsun så ju så. Han är att det håller inte när det är den äke hur jag hade det cheaters. Så mest time jag katapult säkert. Mä räknän rotan ja hiilessä. Ja. Hiiltä torjuu. Liket vi ingenjörs vi gata trot har nötte där jag kallar sin ingenjör. Ja, ni har rotan. Vad är nötskalirat det? Men det nötse det vi är en partiken i rotan. Oh, van de rakkamer is nog, ja. Ergens, wel, we zijn tijd nog. Dus ik kies maar eens zo'n klein stokje gedaan, dan kon ik maar één de ouders de galang, nou maar een schade kan ik eens door Jacob daar plek kunnen hebben. Oh, wel, sterk beetje.